sta op jij lekker stuk. Robon. Koek, koek. Klop, klop, klop. Was er, is die ook lekker, die iemand die op de deur klopt? Ah, dat weet ik niet, hè. Oh. Ja, ik moest klappen, hè, want de bel doet het niet. Goedemorgen, dag schatje. Maar ik heb al zoveel van die dingen in huis, dat ik er binnenkort zelf niet meer bij kan. Geef het schilderijtje maar. Vind jij dat schilderijtje eigenlijk zo mooi? Eigenlijk niet. Ah, dag Bolle. Mevrouw. Dag burgemeester. Ja, mijn huishoudster mag toch ook af en toe een beetje ontspanning hebben, hè? Ja. En trouwens, elke keer als ze met haar lekker zus gaat kussen. En 3 weken geleden, toen bracht ze een... Oh, zeg, wat heb ik nu? Ik ben toch niet verkouden, zeker? Ja, zakdoek en geen lap bij. Ja, dan zal ik er thuis maar een gaan halen, hè. Ik heb zeker wel 20 keer geniest. Over 9000! 20! Ja, waar is meneer de burgemeester verliefd, Gertje? Wat zeg je? Als ik nu terugga naar mijn kantoor en ik begin terug te niezen, dan heb jij gelijk. Nee, natuurlijk niet. Zie al, hoi! Wie is dat? Zeg, wat zeg jij nu allemaal? Waar, Gertje? Klop, zeg. Ik zeg u altijd komen storen als ik met iets bezig ben. Wat? Vertel het eens. Zeg. It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the gay way. Hey Roberto. Ha, mama? Ik kom voor jou. Voor mij? Voor jou. Mij? Samson. Mijn mama? De burgemeester. Ah ja. Geef me nu een kus. Het is niet waar. Jawel, ik zit nu toch buiten. Hij moet hier weg, hè. Weg! Je kunt... Burger. Pika. Zo, wow, Geertje. Meneer de burgemeester doet nog altijd zo. Pika. Zo. Als Albert er niet is, dan telefoneer ik naar mevrouw Janine om te vragen of de burgemeester... Ik heb u wel gehoord, hoor. Maar ik ga niet alles tegelijk doen. Hallo, met mijn mama? Wacht, zeg. Maar ja, Geertje, want Bobintje gaat daar ook altijd. We gaan toch naar het park, Geertje. Maar ik weet iets, Geertje, ik weet dat jullie zo naar het kapsel om de vaat doen. Hè? Dat is om een spaghetti gaan, hè. Dan gaan we toch naar het park, hè. Hey. Met deze lijm, hè, kan je zelfs een olifant vastkleden. Diesel! Want eigenlijk, hè, doet Gertje niet zo graag. Meneer de burgemeester! Zeg, je mama zit zo lekker zacht. Dat weet ik niet. Voilà! Wat zeg maar! Janine is misschien ook gevuld met pluimen.